bezig met deel jouwen en nou, op zo'n dag sta je zeker in onder heechspanning. Ja, en ik sting onder heechspanning had mijn tackle verdrint en dat deel jouwen. Dus je wordt net op je wordt burger, dus dan bij de nemen. Ja. Nou, ik sta net zo vaak onder heechspanning volgens mij. Nee. Maar wat is nou de bedoeling? Heb je het verhaal niet? Ja. Nou, hartstikke goed. Dat wie het? Ja, ik weet nou, als dat ultra mist. Ja, ik sta net zo vaak onder heechspanning. Ik ben vrij nuchter ingesteld, ja. Ja, dan kan ik nu. Nou, als ik geïrriteerd ben of dat mijn zus altijd domme opmerkingen maakt of iets dergelijks, of dat mijn man er eens een keer onredelijk is. Nou, voor de rest weet ik even niks. Nou, voor de rest weet ik eigenlijk niet heel veel.